Via Instagram heb ik veel vragen binnen gehad over de fietsen. En ik ga jullie daarmee helpen. Ik heb heel wat vragen gehad, dus ik ga proberen per aflevering 5 te behandelen. En een paar kan ik gewoon beantwoorden en sommige zal ik uitgebreid behandelen. De meeste vragen waren eigenlijk over de ketting, hoe die te smeren en schoonmaken. En natuurlijk banden. Nou, over banden kan ik denk ik wel 100 afleveringen maken. Want je kan praten over het type band, bandprofiel, bandendruk, dunne banden, dikke banden. Ik kan er eindeloos over doorgaan. Dus dat ga ik denk ik elke aflevering wel meenemen. Ik ga eerst even de simpele vragen behandelen. Loes Ellenbroek, die gaat de Mont Ventoux beklimmen. En die is nu aan het trainen op de postbank. En ze komt niet boven de 70 cadenceberg op. En ze vraagt eigenlijk hoe ze de cadans omhoog kan brengen. Nou, het is natuurlijk wel heel simpel gezegd om te zeggen dat je gewoon sneller moet gaan fietsen. Want dan gaat de cadans natuurlijk ook sneller omhoog. Maar het belangrijkste is natuurlijk echt een goed klimverzet hebben. En ik zag dat je al 11,34 hebt gestoken. Een 34 is fijn, maar zorg ook dat je van voren een klein voorblad hebt. Een compact. Dus als het kan zelfs een 34. De triple is niet meer in de handel tegenwoordig. Terwijl ik dat voor toeristen eigenlijk best wel een mooie uitvinding vind. Maar steek van voren ook een compact. Zeker als je de Mont Ventoux op gaat, is het gewoon lekker als je lichte versnellingen bij de hand hebt. Hans_I am specialized die vraagt wat je kan doen aan tintelende handen. Nadat hij 3 kwartier, een uur op de fiets zit, krijgt hij tintelende handen. En hoe kun je dat voorkomen? Dat kan vele oorzaken hebben. Maar de belangrijkste oorzaak is natuurlijk dat je te veel druk op je handen hebt. Het kan ook zijn dat je je stuur te krampachtig vasthoudt. Je moet natuurlijk wel je stuur klem hebben, want als je een bobbeltje of een steentje of wat dan ook hebt, moet niet het stuur uit je handen slaan. Maar je hoeft het ook niet te krampachtig vast te hebben, want dan krijg je tintelende handen. En dat dan verkramp je alles. Maar daarbij is de positie van de fiets misschien ook wel heel belangrijk. Dikte van het stuurlint, dat kan heel belangrijk zijn. Als je stuurlint te dik draait en je hebt niet hele grote handen, dan kan dat gewoon veel te groot zijn. Dat telt ook voor handschoentjes. Als je dikke handschoenen hebt, ik hou er niet van. Ik hou van dunne handschoentjes. En niet te dik gedraaid stuurlint, want anders wordt dat gewoon te groot. En dan juist moet ik te veel knijpen om mijn stuur vast te houden. Als jij niet genoeg op je zadel steunt en eigenlijk dus te veel op je stuur leunt, dan komt er gewoon veel te veel druk op je handen. En dat is niet lekker. Dus je moet zorgen dat je wel echt goed op je zadel zit. Dus je moet een beetje met je zadelpositie gaan werken. Dat daar eigenlijk het meeste druk op komt. En dan nog eens de stand van je stuur. Hoog, laag en die kanteling. Je ziet dat ik mijn hendels een klein beetje gekanteld heb. Zodat die mooi in mijn handen valt. Sommigen vinden het fijner om die hendel wat meer zo te hebben. Sommigen, zoals in de cyclocross zie je dat vaak, dat ze helemaal omhoog staan. Dus je moet gewoon even zoeken naar de juiste positie. Maar ik denk dat echt het allerbelangrijkste is veel druk op je zadel. Vraag van Paul Berhegen over de bandendruk op de Veluwe. Hij heeft daar veel mulle zand. Rijdt op zijn gravelfiets met 50 mm banden om door het mulle zand te komen. Het liefst rijdt hij met lage druk om goed door het zand te gaan. Maar dat rolt weer niet goed op het asfalt. Wat is de ideale bandendruk? Nou ja, eigenlijk met deze kwestie zijn we altijd bezig, zelfs op de weg. En het is altijd de vraag, ben ik goed over de kasseien met zachte bandendruk? Of moet ik kiezen voor harde bandendruk op het asfalt, dat ik daar weer harder rijd? Dat is echt de vraag voor Parijs-Roubaix ook altijd. En met mountainbiken en gravelen is dat altijd een beetje de gulden middenweg vinden. In de wedstrijd kies ik er altijd voor welk deel van de wedstrijd is bepalend. En daar moet ik de ideale omstandigheden voor hebben. En kan ik dan de rest met een andere banddruk overleven, dan is dat perfect om goed aan het belangrijkste deel te beginnen. Zo is dat Parijs-Roubaix rijd ik met een redelijk harde bandendruk. Omdat ik denk van die kasseien, die kom ik wel over. En dan moet ik het voordeel pakken op het asfalt. Ronde van Vlaanderen kies ik weer juist voor de
aanpak. Want dan denk ik, de oude kwaremond is meestal daar beslissend. Dus moet ik zorgen dat ik daar goed voor de dag kom. En moet ik de andere asfaltklimmetjes, strookjes overleven. Dus zo ben je eigenlijk altijd aan het zoeken met de ideale bandendruk. Dus ook met het gravelen, ja, je moet er eigenlijk een beetje tussenin gaan zitten. Dat je net aan goed door het mulle zand komt. En nog wel lekker rolt op het asfalt. Joost Mulder vraagt, zijn schijfremmen nou zoveel beter dan velgremmen? Eigenlijk heeft allebei zijn voor- en zijn nadelen, maar schijfremmen heeft uiteindelijk meer voordelen. Het remmen op zich, als je hele goede velgremmen hebt, dan maakt het op de droge qua remkracht echt niet veel uit. Ik denk zelfs dat je meer gevoel hebt met velgremmen dan met schijfremmen als je keihard moet remmen. In slechte weersomstandigheden is de schijfrem veel beter dan de velgrem. Je hebt gewoon meteen binnen een half seconde het je remgevoel, waarbij je bij de velgrem moet eerst de hele velg schoongeremd worden voordat het vocht eraf is en dan pas krijg je een beetje remgrip. Dus in dat opzicht is de schijfrem veel beter. Maar er zijn nog andere punten. Een groot voordeel van de schijfrem in een hele lange warme afdaling is dat je hier remt en niet op de velg. Want de velg wordt echt mega warm. Voor de velg is dat niet heel erg, want hele goede velgen kunnen daar wel tegen. Maar de band zit hier ook en die wordt ook heet. Dus met clinchers kan je gewoon klapbanden krijgen. En met tuben smelt de lijm tussen de band en de velg, omdat dit zo heet wordt. Ja, en dan kan je band eraf gaan. Dus voor de veiligheid, zeker voor zwaardere renners die gewoon heel hard moeten remmen in de afdaling, is dat gewoon echt een voordeel nu met schijfremmen. We hebben nooit meer last van te hete banden. Heel veel vragen gingen natuurlijk over de ketting. Over het schoonmaken van de ketting en of je het nou moet smeren met teflon of moet wax. Dit blijft denk ik een discussie, maar wat ik wel kan zeggen is dat in de praktijk teflon wat makkelijker in gebruik is. Wax vergt gewoon wat meer schoonmaak- en voorbereidingswerk. Dus die ga ik de andere keer behandelen en dan ga ik ook de onderdelen eraf halen en ze eens even mooi schoonmaken in de ultrasonische reiniger. Ik heb hem maar net, dus ik moet ook zelf nog even er gewoon aan raken. Ik ga er nu niks van afhalen. Ik ga gewoon de ketting schoonmaken met een doek. En een keer halen we hem af. Als je ketting niet mega vies is, kan je hem eigenlijk gewoon simpel met een doek schoonmaken. Zorg dat je altijd een bak met schone doeken in de schuur hebt. Het beste zijn gewoon oude t-shirts. En daar is hij, Glassex. Glassex is niet alleen mooi om je fiets gewoon mooi mee te poetsen, maar het is ook nog eens ontvetter en dan kan jij supergoed je ketting mee schoonmaken. Zonder iets los te halen vind ik het zelf fijn om gewoon de fiets op de grond te zetten en de zadel onder mijn buik te doen. Want zo staat hij veel stabieler dan op welke fietsenstandaard dan ook. Ik doe het Glassex in de doek. Lekker veel. En dan hou ik hem eigenlijk zo tegen. En dan ga ik gewoon heen weer. Tot hij schoon is en dan gaat het weer verder. Omdat deze fiets niet mega vies is, was ik hem nu niet met een sopje, maar gewoon met Glassex. Kijk eens hoe mooi je glimt. Tuurlijk gebruik ik ook vaak een sopje, maar water en ontvetter is natuurlijk niet het allerbeste voor je lagers. Dus als het niet nodig is, kan je het beste zo je fiets schoonmaken. Ik heb nu de ketting schoongemaakt. Ik gebruik de Glassex ook gewoon om nu de tandwielen schoon te maken. En de deurtandwieltjes. Gewoon simpel en een doek. Dan moet je er wel voor zorgen dat je nu niet met die vieze doek nog eens een keer je frame gaat poetsen, want dat wordt gewoon op je fiets staan. Dus gebruik wel een schone doek daarvoor. Dan de cassette schoonmaken. Kan eigenlijk op dezelfde manier met insprayen en dan een doekje tussen elk tandwiel doorhalen.
Maar zelfs ik vind dat rot werk. Dus gebruik liever even een soppie met een beetje dreft en een goede borstel. Voor de cassette even wat extra dreft op de borstel. En dan is het gewoon heel simpel. Daarna natuurlijk afspoelen en zorg daarbij dat je niet te hard dicht bij de lagers spuit. Nou gaan we gewoon de velgen afdrogen. En het allermooiste is als je alles kan droogblazen als je een compressor hebt. In de compressor kan je alles mooi droogblazen. Maar als het stuk mooi weer is, kan je het ook gewoon even in de zon te zetten om te drogen. Hij heeft ook altijd wat. Nou, zet hem maar in de zon, dan kan hij drogen. Dat drogen is belangrijk, zodat er geen water bij de lagers komt. Want water en lagers, dat is gewoon geen goede combinatie. Ik zal je straks uitleggen waarom. Als je wiel nou echt vies is, dan in noodzaak ga je nog eens een keer ontvetter gebruiken met de kerger erbij. Het is eigenlijk heel simpel. Je spuit de cassette in. En laat het even intrekken. Terwijl de ontvetter aan het intrekken is, ga ik even het wiel zelf schoonmaken. En dan heeft het mooi de tijd om in te trekken. Super handig borsteltje om overal tussen te komen. Zoals je naaf of ergens in de frame. De ontvetter heeft nu tijd gehad om in te trekken en nu is het eigenlijk heel simpel. Alles eraf blazen. Daarna kunnen we nog eens een keer met de borstel er goed tussen komen. Bij het afblazen, zorg nou wel dat je echt op die cassette richt en niet te veel op de lagers. Er komt al ontvetter en vocht bij die lagers en dat is eigenlijk het allerslechtste wat lagers maar kunnen hebben. En dat zal ik je nu uitleggen. Als ik deze blauwe kunststof afdichting eraf zou halen, dan zou je allemaal balletjes zien. Dat heb ik hier getekend en tussen die balletjes zit natuurlijk lagervet. En zo draait de buitenkant mooi om de binnenkant heen. En door de balletjes draait dat mooi rond. Als je natuurlijk ontvetter gaat gebruiken en water, dan verdwijnt dat vet geleidelijk. En dan kan je ook voorstellen dat dat lager natuurlijk niet zo mooi begint te draaien. Nog erger is, als er water in komt te staan, dan gaat het lager roesten. En de balletjes gaan dan vastroesten aan de buitenkant van het lager. Dus dan krijg je dit. Dat zit allemaal vastgeroest. Als je dat begint te draaien, dat je misschien nog eens gehad dat het eerst niet gaat, dan geef je het een zetje en dan voel je het eigenlijk draaien, maar gaat het zo tok. Dat komt, er zitten allemaal putjes van roest in het lager. En ook die balletjes, er zit ook een puntje van roest op. Dus als je dat gaat draaien, ja, dat draait niet meer zo soepel. En dan is je lager dus gewoon vrot en dan kan je ze vernieuwen. Dus daarom gebruik niet te veel ontvetter en ook niet te veel water. En als je wel water gebruikt, drogen is heel belangrijk. Zeker 's winters, zet niet je fiets weg in het buitenschuurtje waar hij in de kou staat, in het vochtige schuurtje. Maar zet hem warm weg, want het vet dat blijft dan zitten en dan verdampt het water. We hebben net de ketting schoongemaakt en een beetje ontvet, dus dan moet die ook weer gesmeerd worden. Doe ik eigenlijk op dezelfde manier, zet ik de fiets voor me, want als ik hem ergens tegenaan zet en je gaat draaien, komt altijd het pedaal ergens tegenaan. En zo heb ik daar geen last van. Ik druppel hem van boven, omdat die ketting die gaat toch op zijn kop. Dus die weet echt niet
na 3 slagen wat de onder- en bovenkant is. En het gaat erom dat de binnenkant gesmeerd wordt. En qua veiligheid, aan de bovenkant zit je nooit tussen tandwielen. En als je aan de binnenkant zit, kan je altijd ergens tussen komen. Het liefst smeer je de ketting ongeveer een dag voor gebruik. Want als je de fiets gaat gebruiken, moet je nog wel even de buitenkant afsmeren. Zo is de olie goed in de ketting getrokken, want het draaimechanisme van de ketting zit van binnen. En als je hem afveegt, is de buitenkant mooi schoon. Dus krijg je geen vieze zwarte ketting, blijft er niet te veel vuil aan hangen en is de binnenkant wel mooi gesmeerd. En dat doe ik natuurlijk op dezelfde manier als dat ik hem heb schoongemaakt. Dit is dus een makkelijke manier om je ketting en je cassette schoon te krijgen en te smeren zonder dat je ook maar iets moet loshalen. Ja, alleen het achterwiel eruit, maar ja, dat moet ook gebeuren.